Wat is wilt een favoriete Limburgse woord? Vastenhoven. Dat is een lastige. Er wordt veel gelachen tijdens de cursus Limburgs, maar ook veel geleerd. De cursisten wonen weliswaar in Limburg, maar komen er oorspronkelijk niet vandaan. Dus om zich nog meer thuis te kunnen voelen, leren ze hier platkallen. Vaak ben ik de enige van een gezelschap die Nederlands spreekt. En dan gaat men zich daarop aanpassen. En dat wil ik ook niet. Dat luisteren zit sowieso goed, maar ik wil ook gewoon actief aan dat gesprek in het Limburgs deelnemen. En om toch hier ook een beetje er meer tussen te komen en er meer bij te horen, leek me juist heel leuk om het Limburgs te leren. Ik wil wat meer in Limburgeren en nu voelt dat echt eindelijk echt. Ja. In de log. Zonnig. Op het moment dat ik in Spanje kom, huren ze ook dat ik geen geboren Spaanse ben. Maar ze waarderen het wel dat ik moeite doe om Spaans te spreken. En net dat verschil maakt het gewoon fijner om te integreren en gewoon die toe te vullen op de plek waar ze woont. En als ik nu plat met de gaan praten, heb je dat dan gehoord? Dan moet ik het heel rustig doen, dan gaat het. Dan moet ik ganz goed over nadenken. Dan gaat dat steeds beter.